Goejoen en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is Jon Burgemeester Vert Kronen van de gemeente Ljouwert. Het liep het een mooie timing. Zo aan de eind van het culturele haatstijd hier om te kondigen dat je opstappen als burgemeester. En dat is correct wat Vert Kronen docht. Hij verruilt het Ljouwert voor de eerste keer. Wat is Kronen slagen? De oorronde haast 12 hier en wat net? Nou, Lievert en Fregie, welkom in de studio, bij Kronen. Ja. Stierend burgemeester, want dat ben je natuurlijk wel het komend jaar hier. Een andere collega van het college, Henk Dijnem, wethouder, houdt er ik mee op. Dat maakt dat jou een college en misschien wel een stad achterlitten, maar een onervaren groepje BNW'ers. Nou, de andere wethouders zitten er soms ook al een flinke tijd. Ja, maar net zo heel Nee, maar er zit een heel ambtelijk apparaat achter. Want ik heb ook niks alleen gedaan. Ik heb alles gedaan met informatie van de ambtenaren, van de burgers in de stad, van instellingen, bedrijven. Ja, maar die wethouders die maken het duistig bestuur voor me. Ja, maar dat gaan ze ook goed doen. Dat twijfel ik niet aan. Bovendien komt er altijd weer een nieuwe burgemeester. Dat kan een heel ervaren burgemeester zijn. Of iemand die jong, fris en enthousiast is. Maar die kennen jou het nog net. Maar de vraag is natuurlijk wel, de timing is heel min. Hè? Nou, er volle dossiers Nee, nog lezen. de timing is nooit zoals je het wil. Want ik heb nog gezegd, stel die verkiezingen een jaar uit. Maar dat wilden ze niet. Maar ook dan had je een keer een wisseling van de wacht gekregen. En ook dan had je gezegd, vlak voor nieuwe verkiezingen, komt dat nou wel weer goed uit? Het hier nooit goed uitkomen eigenlijk. Het enige wat ik wel mooi vind als ik dit zie, het is gelukkig een week na de reopening en niet een week daarvoor. Ja, je toch kijk eens een tafel. Ook dan heb je tenminste een fijn gevoel. Is in ieder geval. Is het net geregisseerd? Want je zoon zegt, dit is te mooi om hier te wezen. Nee, eerst want het einde ook van daarvoor geldt en dan heel voort. Al die politieke partijen hebben hun eigen schema. Ik wist pas 4 weken geleden dat ze me echt wilden hebben. En ze hadden natuurlijk al in mei besloten, dan wordt het naar het partijbestuur enzovoort. Dus daar kan je helemaal niks aan doen. Zoals nu bij het CDA was het vrijdagavond, de VVD komt binnenkort. Dus zo heeft iedere partij zijn eigen schema. Ja. Je ging wel voort op het hechtepunt eigenlijk. Hè? Culturele haatstijd hier het West. Om dan te verdwijnen. Is het een succes? Ik denk dat Leeuwarden nog veel hoogtepunten gaat krijgen. Maar dan kan je dus nooit weg. Maar dat weet je net van dit is natuurlijk een heel bijzonder jaar geweest. Dat krijg je niet zomaar meer. Maar het zal nog heel veel gevolgen hebben, positief gezien, over wat er allemaal nog nu alweer gaat gebeuren. Van toerisme tot en met vooral het zelfvertrouwen van de Friezen en van de Leeuwarders. Want dat vind ik het mooiste wat we nu bereikt hebben. Met z'n allen, heel Friesland, inclusief Leeuwarden. We hebben nu laten zien, we kunnen wat. En dat gaan we toch de komende jaren ook weer doen. Jowien eigenlijk wel clear. En misschien krijgen we nog een Elfstedentocht over een 2 maanden. Dat is voor jou dan te hopen, want dat is de laatste kans. Maar het die culturele haatstijd van jou opsmieten wat je wil? Het is 10 keer zo groot als ik het in 2011 begon. Ik dan hiermee, hè? Daarvoor was de provincie begonnen. Maar het is 10 keer zoveel als ik toen had durven dromen. Want toen dachten we, dit is goed voor het toeristisch product, dit is goed voor het zelfvertrouwen. Bedrijven gaan meedoen. Wat hier je net verwachten? Wat hier je nog net verwachten? Nou ja, 60.000 vrijwilligers hebben er ongeveer mee gedaan. Wat hier net verwachten? Actief. Nee, we wisten heus wel. In Friesland heb je heel veel vrijwilligers. Ja. En het mooie van de Friese vrijwilligers vind ik, ze gaan ervoor. Ze gaan niet zeggen, ik kom wel een keertje langs. Nee, ze gaan er echt intensief in. Of het nou de koren zijn, of het zijn muziek of toneel. Maar ook gewoon zorgen voor veiligheid bij die reuzen. Langs de route van de weg. Een mevrouw die zegt met een oranje lintje, gaat u een halve meter naar achteren, want de reuzen komen eraan. Ja. Die vrijwilligers, die hebben er hard voor gewerkt. Nou, het was, wat ik nog even vragen, want het grappige is, doet Jo het eigenlijk een beetje oernaam als stad van de provincie om te proberen om die status van culturele havenstad binnen te halen. Toen hij het vooral op de bestrijding van Jermoede mikt. Ja? Hij daar wat van naam? Nou, breder. Ik heb gezegd, culturele hoofdstad is niet cultuur met een grote C. Hè? Dat woord heb ik toen gezegd. Dat is voor de elite, denken mensen. Dat is in de schouwburgen. Dat is niet voor mij gewone mensen. Ja. Toen heb ik gezegd, het is juist wel goed, want we zetten maatschappelijke thema's op de agenda. De biodiversiteit op het platteland. Dus dat gaat om de kening van de krijden, hè? om de gutto's. Het gaat om de armoede, het gaat om werkgelegenheid. Maar het gaat ook om bijvoorbeeld de energietransitie. Al die dingen staan in ons eerste bidboek. En dat is op al die punten wel gelukt. Want dat is misschien nu weten ze in Den Haag dat de armoede van de natuurrijkdom op ons mooie weidelandschap, dat doen ze nu dezelfde taal als die wij hier de laatste jaren hadden. Heel veel oorzaken, bijvoorbeeld stormruiter, ik neem maar wat oorzaken, die hebben net vergees. Dus dat is zo'n je kennen van de meesten die dan wel net zo riek binnen, die konden er net heen. Dat weer toch wel degelijk. Dat wisten we van tevoren. Het wordt altijd een mix van dingen die gratis zijn, maar ook geweldig. Zoals bijvoorbeeld natuurlijk de reuzen, maar ook talloze andere dingen waren gewoon echt gratis. En sommige dingen waren wat duurder. Dat is altijd zo. En daar moet je ook niet te moeilijk over doen, want dat kost ook veel geld. En je kunt niet alles uit belastinggeld betalen. Wat bloot economisch maar het heeft zijn rendement meer dan opgebracht. Ja, want dat hebben we ook in. Wat bloot er economisch oer van 2018 ik heb toen in de gemeenteraad, want die was in het begin ook niet eens voor. Hè, die was zelfs een beetje tegen. Ik zei, jongens, dit geeft een enorme economische impuls. Want het gaat het toerisme versterken. Nou, als je alleen al ziet hoeveel de hotels, de restaurants, de winkels extra hebben omgezet dit jaar. Sommige hotels hebben meer dan 100% stijging van bezetting. Ja. Want bijvoorbeeld in april, maart is er lage bezetting. Ook nu.
Maar ook dan zitten hotels wel al vol. Je bent zelf wel een tekort op de begroting daar toch. Die moesten meer bijpassen als wat misschien. Nee, we hebben geen tekort op de begroting gehad. We hebben alleen in het begin ervan gezegd, er zit geen prijscompensatie op het geheel en er valt altijd wat tegen. We hebben toestemming van de raad gekregen om iets meer uit te geven. Reuzen in duurder, beetje. Nee, we hadden nooit gezegd hoeveel het gaat kosten. Want we wisten pas de laatste maand wat kosten de veiligheidsmaatregelen. Dus de reuzen waren niet duurder, maar de veiligheidsmaatregelen. Maar dat is allemaal te gedetailleerd. Ja. Maar wat evident is hoeveel geld heeft dit opgeleverd. En u vraagt over armoede en over werkgelegenheid. Als we dit niet hadden gedaan, dan was het toerisme verder ingezakt. Dan waren het niet al die winkels en al die mensen die in de cafés en restaurants gewoon de bediening hebben gedaan. Ja. En dat zijn juist ook banen voor mensen op alle niveaus. Dus op alle niveaus is de werkgelegenheid toegenomen. Ik kunt ervoor dat we natuurlijk een enorme mazzel die het Ljouwt hier, die Friesland hier, dat het een fantastische simmer weer, die het heel lang door het. Ja. Prachtig. Behalve bij de opening, toen de koning. Ja, toen weer het redelijk koud inderdaad. Ik heb toen inderdaad in de Rijn staan op het Oudehoutse Tjerkhof, maar daarna is het beter worden. Mooi waar, een heel soort mensen wie natuurlijk hartstikke druk in de sterren op gezette tijden, wie het haast te druk. Maar wat horen we er van oer? Economisch. Jo bent econoom. Jo lezen natuurlijk een succes. Vooral gewoon de economische winst, ik maar zeggen. Ja, het eerste wat je krijgt is dat mensen al komen, een kaartje kopen en per dag iets uitgeven. Nou, mensen geven minimaal €20 per dag uit. Ja. Bezoekers van buiten. Ja. Overigens trouwens bezoekers van Friesland die hier... Ik ken heel veel mensen die niet op vakantie gaan, maar zijn hier op vakantie gebleven. Dus die hebben hun geld hier uitgegeven. Ja. Maar ook mensen van buiten. Mensen die wat... bijvoorbeeld een hotelnacht blijven slapen of langer, die geven zelfs meer dan €100 per dag uit. Dat was anders niet gebeurd. Dus dat noemen we het korte termijn effect. Daarnaast horen we ook van andere culturele hoofdsteden, heel veel mensen zeggen, goh, ik moet nog eens naar Leeuwarden, want ik heb gehoord dat het daar zo leuk is. Die komen volgend jaar. Dus je denkt dat 2020 ik nog wel effecten van komen, we moeten het even terug. Zonder twijfel. Dat zijn we al wat, we kennen het net en Jo binnen dan op afstand, want Jo ging nou de eerste keer, maar dan denken wij, je gaat maar pensioen eigenlijk. Want het is hier en daar in een week wat voetballen. Ja. Is dat net zo? Nee, het is geen pensioen, want we weten allemaal dat waarschijnlijk dit kabinet geen meerderheid meer heeft na de verkiezingen in mei. In maart allemaal stemmen op Provinciale Staten natuurlijk. En als er geen meerderheid is, dan hebben ze mij ook nodig, de Partij van de Arbeid of GroenLinks. Vind je het eigenlijk wel fijn dat dat rugzaktige kabinet dan wat misschien de West. Ik ben natuurlijk heel positief. Dus als het kabinet de wensen overneemt van Friesland en Leeuwarden, stem ik voor. Neem eens de wensen niet over van Friesland of van andere goede zaken, dan stem ik natuurlijk tegen, dan valt een kabinet. Ik breng een kabinet niet aan val, maar het is natuurlijk wel een serieuze kwestie. Ja, want de Eerste Kamer is daar toch wel een beetje verloren. Hè? Want vroeger was het eigenlijk maar een controlerend orgaan. Het wordt politieker. Het wordt politieker, maar tegelijkertijd is het ook altijd zo geweest. Er is uitgezocht dat er is nog nooit een kabinet wat kon vallen, dat de Eerste Kamer zei, nou ik ben van de oppositie, maar gaan jullie maar lekker door. Dus een Eerste Kamerfractie stemmen bijna altijd hetzelfde als de Tweede Kamerfracties. Maar je moet niet te politiek worden, want je bent niet rechtstreeks gekozen door de burgers. Hè. Je bent gekozen via de Provinciale Staten. Maar jij bent ook geen knip voor je neus waard als je daar zit en je ziet dat dingen misgaan in de samenleving. Dat je dan zegt, ja, het moet maar doorgaan. Ben je senator van Friesland eigenlijk, als je in de Eerste Kamer zitten? Je bent als senator, zit je natuurlijk op een lijst van een politieke partij. Ik zit voor de Partij van de Arbeid. Tegelijkertijd zit je zonder last de rugspraak. Dus niemand mag zeggen, dit zult gij doen. Je mag individueel kiezen. Ja. Maar ik ben altijd wel een beetje van de verstandige compromissen. Ik hoef niet gelijk te krijgen, maar wel een beetje veel gelijk. Zodat je zo'n kabinet ook de goede kant op dwingt. Ja, maar ben je daar dan voor Friesland eigenlijk? Zeker, natuurlijk. Ja? Omdat ik weet natuurlijk als geen ander dadelijk nog te vertellen hoe dingen gaan in Friesland, maar ook voor Groningen en überhaupt voor regio's buiten de Randstad. Want dat is mij natuurlijk wel opgevallen. Ik ben natuurlijk ook van oorsprong uit de Randstad. Het is toch altijd, die uitspraak kennen we allemaal. Hè? Leeuwarden is verder van Den Haag dan omgekeerd. Ik zit 2-3 keer per week in Den Haag of in Utrecht voor overleggen. En zij zeggen altijd om 6 uur, blijf je hier slapen. Ik zeg nee, als ik om 6 uur wegga, zit ik nog keurig om, 7:15 nog zelfs bij politbureau. Maar als Partij van de Arbeid Eerste Kamerlid, dan zal er een heel soort misstand worden van het huidige kabinet. Want dat is meer VVD-signatuur. Ja. Dus je krijgt druk met het herstellen van zaken. Ja, maar soms is het heel simpel. Dan heb je geen meerderheid. Ja, dan stem je gewoon tegen. Maar dan gaat het toch door. Maar in die gevallen, spannende dingen die je hebt, daar ga ik natuurlijk echt mijn huid duur verkopen. Dan ga ik echt zeggen, jongens, dit is slecht beleid. Nog een vraag. De belangrijkste vraag. Pensioenakkoord dadelijk. Ja, nou, dat valt nog een achterwand. Dat is een ding dat zeker is. En de vraag is even, doe je dat voor het Ljouwt? Horen we in Ljouwt wijnen? Nou, we hebben ons hart verpand, dus dat blijft ook zo. Friesland, Leeuwarden zit in mijn hart. Ik heb hier een huisje, we wonen hier. Ik moet ook dan vaak daar zijn. Dus we gaan echt rustig kijken, maar dan is verhuizen misschien wel, misschien niet. Maar dit is allemaal zo'n overval geweest. Ja, je jullie wel in Ljouwter in elk geval. Ik blijf hier in ieder geval voor de weekenden en de vakanties. Maar misschien ook wel een tijd wonen. Ik heb geen haast en we zien wel wat er op ons pad komt. Wacht je dat rustig aan. Lid intussen Sjenhoed Gerco van Beek, is cartoonist, naar kronen en zien naderende aaskiesjocht.
Maar als je zelf slachtoffer bent, dan vind je het altijd minder. Nee, deze is leuk. Ja. Op de Orhou, op naar Den Haag. Je bent nog een Jellier ben je van u, van Ljouwert, van Friesland. Vert Kronen, dank voor je komst naar de studio. En we hopen dat je als senator aan zijn beschikbaar blijven voor het politbureau. Geen twijfel over. En ik zag dat Joop Atsma voor het CDA staat tweede op de lijst. Een beetje hoog, maar ik 3. Dus Annemarie Jorisma zitten. Er zitten heel veel mensen uit Friesland. Dus we zullen wel een Fries groepje vormen. We zullen het al wat. Dank u wel. Ontzag hier het politbureau. Bedankt voor het en graag ont na je weekend.